TBS geëist tegen moeder uit Hulst, die ervan wordt verdacht dat ze haar 3 maanden oude baby wilde doden. Vrouw ontoerekeningsvatbaar door postnatale depressie. Een trieste zaak vandaag voor de Middelburgse rechtbank. En verder in deze Zeeland nu. Gemeente grijpt in, brandbrief naar ministerie. En kaartverkoop valt tegen, maar niet in Zeeland. Goedenavond. Een 35-jarige vrouw uit Hulst hoorde vandaag TBS met voorwaarden tegen zich eisen in de rechtbank van Middelburg. Ze zou vorig jaar juli haar 3 maanden oude zoontje hebben willen doden door hem te laten verdrinken. De vrouw kampte met een postnatale depressie met psychotische kenmerken en is daarom volledig ontoerekeningsvatbaar, volgens het Openbaar Ministerie. Ja, Mercy Kamermans volgde de zaak vandaag bij de rechtbank in Middelburg. Ja, Mercy, hoe was dat? Ja, heftig. Het is gewoon een hele trieste zaak natuurlijk. De zaal van de rechtbank die zat vol met familie en andere bekenden. De vader van het kindje was er en natuurlijk ook de moeder, zijn inmiddels ex-vrouw. Zij vertoonde weinig emoties, moet ik zeggen. Dat kan komen door de medicatie die zij nu slikt. En erg opvallend vond ik wel is dat niemand dit eigenlijk aan zag komen. De vrouw had wel wat depressieve klachten na de geboorte van het zoontje. Ze was daarmee ook naar de huisarts gegaan. Er waren een paar gesprekken gevoerd met een praktijkbegeleider. Maar daar heeft zij niet haar duisterste gedachten gedeeld. Namelijk dat haar kindje dood moest. En daarom was het ook niet gelijk duidelijk op die dag in het water wat er nou precies was gebeurd. Op die dinsdag 29 juli vorig jaar ziet een wandelaar een vrouw bij het water. Ook ligt er een kinderwagen in het riet. Als de vrouw zich omdraait, ziet hij een babytje in haar armen. De baby kleurt groen en heeft schuim om zijn mond. De man belt de hulpdiensten. 2 ambulances, meerdere politiewagens en een traumahelikopter komen ter plekke. Het kindje wordt gereanimeerd en met spoed naar een ziekenhuis in Antwerpen gebracht. Hij ligt een week in coma en vecht voor zijn leven. Inmiddels gaat het goed met het nu 1-jarige jongetje. Ja, Mercy, we zeiden het al, een heftige gebeurtenis. Het Openbaar Ministerie ziet dit als poging tot moord. En dat betekent dus dat er sprake is van voorbedachte raden? Ja, en dat heeft er vooral mee te maken dat ze naar haar zoekgeschiedenis op haar telefoon hebben gekeken. En daarin vonden ze dus dingen zoals hoe lang duurt het voordat een baby verdrinkt. En dat duidt er dus op dat ze er van tevoren al mee bezig was. Ze is dus schuldig volgens het OM aan poging tot moord, maar tegelijkertijd is ze niet strafbaar. En dat komt omdat ze op dat moment volgens de deskundigen aan een postnatale depressie met psychoses leed en daardoor volledig ontoerekeningsvatbaar is. Het kan haar dus niet aangerekend worden. En daarom zegt het OM, ja, TBS met voorwaarden. Heeft de vader nog iets gezegd vandaag in de rechtbank? Ja, hij heeft een slachtofferverklaring afgelegd. Ook dat was heel emotioneel. Hij ging vooral in op de impact op hem, maar vooral op de kinderen. Naast dat babytje hebben ze ook nog een ouder zoontje. Die is inmiddels 6 jaar. En vooral hij heeft het allemaal wat bewuster meegemaakt. Hij is ontzettend beschermend nu naar zijn jongere broertje, bang om hem kwijt te raken. Hij mist natuurlijk ook zijn moeder die in de gevangenis zit. En zijn vader die natuurlijk ook druk is met van alles en nog wat. Dus hij lijdt er ook echt onder. En de vader ja, die zei ook wel dat hij het zijn ex-vrouw heel kwalijk neemt dat ze niet de juiste hulp heeft gezocht waardoor dit voorkomen had kunnen worden. De vrouw heeft ook aangegeven dat zij hoopt dat zij op termijn ook echt weer een moeder kan zijn voor de kinderen. Maar ja, daarvan zei de vader, dat zie ik nog niet echt zitten. Hij is gewoon bang dat er weer wat zal gebeuren. Hij vroeg de rechtbank dan ook om de veiligheid van de kinderen voorop te stellen. Mercy, wanneer doet de rechtbank uitspraak? Dat is over 2 weken op 12 juni. Dankjewel, Mercy Kamermans. De gemeente Terneuzen roept de hulp in van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Het gaat over de bezuinigingsplannen van het Lodewijk College in Terneuzen. In dat plan verdwijnen 50 voltijdsbanen op de school. Dat is 1/4 van het personeelsbestand. In een brief vraagt de gemeente nu met klem aan het ministerie om actie te ondernemen. Het is feitelijk een noodkreet van de gemeente Terneuzen aan Den Haag. Den Haag, help ons, wij kunnen dit niet alleen. Bemiddel alsjeblieft in het conflict enerzijds tussen schoolbestuur, het personeel en de gemeente. En kijk of het überhaupt eigenlijk wel mag om zoveel banen te schrappen.
In een brandbrief zegt hij eerder al een groot deel van het personeel vertrouwen op in het schoolbestuur. Er zijn deze week personeelsbijeenkomsten. Het bestuur heeft laten weten nu niet te willen reageren op zowel de brief als de onrust. En vandaag zijn de aangescherpte voorwaarden voor de eventuele komst van kerncentrales naar Zeeland aangeboden aan staatssecretaris Johannes de Bat van Klimaat en Groene Groei. Dankjewel. Johannes, alsjeblieft. Danielle komt er vooral ook bij, want het is ook een ruimtelijke opgave. Volgens het provinciebestuur zijn kerncentrales welkom, maar moeten voldaan worden aan voorwaarden, zodat we hier in Zeeland baat hebben bij de komst. En dat gaat met name over een stukje veiligheid. Dat willen we op orde hebben, dat is voorwaarde 1. Maar we willen ook dat de economie kan profiteren en dat we het onderwijs rondom de nucleaire sector gaan versterken. Staatssecretaris De Bat was tot 3 maanden geleden nog gedeputeerde in Zeeland en werkte zelf aan de voorwaarden mee. En moet ze nu dus gaan beoordelen en afwegen. Maar hij ziet dat als iets positiefs. Ik ken dus echt wel waar de Zeeuwen behoefte aan hebben. Ik ken ook de mensen vaak die dingen hebben opgeschreven of mensen die dingen hebben gevonden. En voor mij dus ook in die zin makkelijker om goed te begrijpen wat er bedoeld wordt. Alberts en De Bat zijn politieke vrienden, maar dat betekent niet dat wanneer de keiharde voorwaarden, zoals geen koeltorens of meer hoogspanningsmasten, als die worden genegeerd, dat de staatssecretaris dan daarmee wegkomt. Je zult met je hoofd een besluit moeten nemen, maar ik weet zeker ook dat Johannes ook nog een Zeeuws hart heeft en dat zal het nog moeilijker maken. Dus ik wens hem veel kracht en wijsheid toe. Na jaren van restaureren is het zover. In de hervormde kerk van Stavenisse wordt vandaag een van de bijzonderste grafmonumenten van Nederland onthuld. Ik heb hem zeker gemist. Hij is lang weg geweest en ik ben heel blij dat hij heel mooi en gaaf teruggekomen is. Het monument verkeerde in slechte staat en werd daarom naar Amsterdam gebracht voor restauratie. Het heeft 6 jaar geduurd, alles bij elkaar, en €600.000 gekost. Het grafmonument werd in de 17e eeuw gemaakt door beeldhouwer Rombout Verhulst. Volgens kennis behoort het tot zijn mooiste werken. Als ik hier bijvoorbeeld de nagelriemen zie, dat is onvoorstelbaar. Maar ook hier, de aderen, die voel je namelijk gewoon, of ze kloppen. Het is onvoorstelbaar dat er zoveel kosten en moeite aan dit beeld zijn gemaakt. Niet alleen de handen zijn bijzonder. Wat heel uniek is, zijn wenkbrauwen kun je hier zien. En zijn haar niet te vergeten, zijn krulhaar. Helemaal mooi uitgewerkt, met verdiepingen erin. Het is in één woord een prachtig gezicht. Vanaf nu kunnen bezoekers het monument weer in volle glorie bewonderen. De politie heeft een tweede verdachte opgepakt voor het schietincident afgelopen zaterdag op de Vlissingse boulevard. Het gaat om een 17-jarige jongen uit Vlissingen. Ook is er een vuurwapen in beslag genomen. Eerder is al een 30-jarige Vlissinger aangehouden. Hij is inmiddels op vrije voeten, maar is nog wel verdachte. De openbare coronaverhoren zijn vandaag begonnen. De kopstukken van de coronacrisis worden de komende weken bevraagd door een commissie. Ook Hugo de Jonge zal ondervraagd worden over zijn rol in die tijd. Wanneer hij aan de beurt is nog niet bekend. Wel weten we dat hij meermaals voor de commissie moet verschijnen. Vandaag was het viroloog Marion Koopmans die als eerste is gehoord. Het festivalseizoen is al even losgebarsten. Dit weekend Klompop in Overzande en Vestrock in Hulst. Landelijk kampen sommige festivals met tegenvallende kaartverkoop. Maar in Zeeland hebben organisatoren daar geen last van. Je kon er bijna niet omheen. Grote festivals zoals Lowlands, Best Kept Secret en Wildeburg waren niet, zoals de afgelopen jaren, binnen no time uitverkocht. Wat? Lowlands is nog steeds niet uitverkocht. Nog steeds niet uitverkocht? Terwijl dat eerder super snel ging. Zeeuwse festivals lijken geen last te hebben van tegenvallende kaartverkoop, ziet de netwerkorganisatie Zeeuwse Festivalzomer. Dat blijkt hier eigenlijk alles mee te vallen. We zien eigenlijk een verwachte ticketverkoop, vergelijkbaar met vorig jaar. Of zelfs iets beter. Festival Klompop bijvoorbeeld, waar ze al meer tickets hebben verkocht dan vorig jaar. Zaterdag verwachten we ongeveer rond de 2500 man te gaan ontvangen. Begin van deze week liepen we dus al eigenlijk gelijk met het aantal waar we vorig jaar op geëindigd zijn. Dus het ziet er allemaal heel goed uit voor ons. Enerzijds heeft dat te maken met de prijzen. Je kan bij zulke festivals vaak een dagticket kopen voor een paar tientjes, ten opzichte van een weekendticket voor een groot festival van een paar €100. Ook zijn deze regionale festivals een sterk onderdeel van de cultuur in de regio. Ja, heel erg lokaal verankerd. Zeeland
het is dan toch een provincie van eilanden. En elk eiland heeft zo 3, 4 wat kleinere festivals die gewoon op zichzelf prima bestaan. En die mensen blijven komen. Ja, die gaan gewoon elk jaar naar Grauwrock of naar Vlastival of naar P-Rock. Ik denk dat er gewoon een club is die gewoon altijd wel naar Klompop komt. In de regio is het natuurlijk, iedereen kent het. We kunnen er naartoe. Er rijdt een bus. Die kan je pakken, je kan er op je fiets naartoe. Maar ook zeker, het programma speelt ook wel een rol. Je moet ze wel wat bieden. Fijn voor Klompop is daarom de meerjarige subsidie van de provincie die het festival sinds dit jaar krijgt. We kunnen nu keuzes maken die we normaal misschien niet zouden doen. Dus waar je nu zo'n Danny Vera, waar je normaal zou zeggen, dan zouden we alleen maar op Danny Vera moeten focussen. Kunnen we nu naast Danny Vera nog een naam zetten die landelijk bekend is. Een opvallende ontwikkeling is wel dat bezoekers steeds later een kaartje kopen. Hoewel niet alle organisatoren daar last van hebben. Ja, ik denk dat je dat zeker ook nu bij de jongere generaties ziet. Hè, dat die wat afwachten van wat voor weer wordt het, gaan mijn vrienden ook, wie gaat er mee? Kijk, een commerciële partij in het land, vaak als de eerste weken van de ticketverkoop dat het niet hard genoeg gaat, dan trekt ze gewoon de stekker eruit. Ja, en de vrijwilligersfestivals in Zeeland, die doen het gewoon elk jaar. En die zijn gewend, komt wel goed. Vroeger kochten ze gewoon, was er helemaal geen voorverkoop, kwamen ze gewoon aan de kassa. Dit veld staat komend weekend in ieder geval goed vol. En ook bij Vestrock in Hulst zijn ze tevreden over het aantal verwachte bezoekers. Op naar weer een mooi festivalweekend dus. Dat gaat zeker lukken. Ik sta vooraan in de moshpit. En ook met het grootste festival in Zeeland gaat het goed. Concertatie meldt dat alle kaarten voor het weekend van 25 juni zijn uitverkocht. Het lijken wel de Canarische eilanden in Zeeland. Het werd vandaag in Zeeland nog warmer dan gisteren. Het was een drukkend warme dag met temperaturen tegen de 30 graden aan. De komende dagen daalt de temperatuur iets en gaat die warme lucht resulteren uiteindelijk in regen- en onweersbuien vanaf maandag. Straks meer hierover van onze weerman. En het WK voetbal komt steeds dichterbij. Over 2 weken is het zover. Met onze eigen Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden. Straks een uitgebreid artikel op onze site en app hoe de Zeeuwse horeca zich voorbereidt op het WK. Want sommige wedstrijden vallen hier door het tijdsverschil midden in de nacht. Dus hoe doe je dat? Tot zover deze Zeeland Nu. Morgenavond dan zijn we er weer met het weekoverzicht erbij. Tot dan en alvast een fijn weekend.